Een gratis vakantie in ruil voor werken bij de Zeeuwse ambulance is zo populair dat er een wachtlijst is. Het voelt een beetje zakkenvullerig en dat is het natuurlijk ook wel. Maar dat betekent wel dat de mensen van hier gewoon op vakantie kunnen. En dat maakt het voor mij wel dat ik het ook wel met een goed gevoel kan doen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Heuvel Hedwiegepolder te laag en leren autorijden zonder je voeten. Goedenavond. Omdat de ambulancedienst, het Witte Kruis, in Zeeland in de zomer de roosters niet rondkrijgt, in verband met vakanties, besloot de dienst om personeel uit de rest van het land naar hier te lokken met gratis vakantiehuisjes. Personeel viert dan hier vakantie en springt ook bij op de Zeeuwse ambulances. De gratis vakanties zijn nu zo populair dat er een wachtlijst is. Op dit moment hebben we 10 mensen op de wachtlijst staan. En daarbij zijn in de zomervakantie zijn er 6 tot 7 huisjes, een beetje afhankelijk van de periode, gevuld. Dus ja, dat mogen we wel van een succes spreken. Ja. Denise Secuur uit Hoorn is een van de ambulancemedewerkers die dit jaar met haar gezin in een Zeeuws vakantiehuisje zit. Vakantie vieren in Zeeland. Daar was de familie maar wat enthousiast over. Als ik aan ze vraag, wat vind je leuker, Bali of Zeeland, dan kies ik voor Zeeland. Het is echt een combinatie van de provincie die we echt heel erg mooi vinden. Zon, zee, strand. We hebben nu dus ook wel mazzel met het weer. Plus dat de dienst is heel fijn, de collega's zijn heel erg fijn. Eigenlijk de patiëntenpopulatie is fijn. Dus dat maakt wel dat het gewoon een hele vriendelijke dienst is om voor te werken. Toch waren de vakantiehuisjes voor het ambulancepersoneel niet gelijk een groot succes. Dat klopt, het eerste jaar was 19, net nog voor corona. Toen hadden we een beetje animo en dan merk je toch, ja, mensen nog wat afwachtend, wat houdt het in, wat moet ik ervoor terug doen. Ook de samenwerking natuurlijk met Robot waar we dan mee in zee zijn gegaan. En dat was ook een beetje zoeken van hoe kunnen we elkaar hierin tegemoet komen. En dan zagen we eigenlijk na corona dat het dan echt enorme vlucht heeft genomen. En ik denk met name mond-aan-mond reclame dat daaraan heeft bijgedragen. Hier in Kamperland gaat het om 6 vakantiehuisjes die bezet zijn door ambulancepersoneel dat hier deze zomer werkt. In totaal zijn er zo'n 100 ambulancemedewerkers deze zomer in die vakantiehuisjes geweest. En die hebben dus ook meegewerkt op de ambulance in Zeeland. Ik ben vanmorgen uit de nachtdienst gekomen en ik had mazzel, want ik heb 6,5 uur kunnen slapen in de basistijd. Dus ik ben niet meer naar bed gegaan. En daarna ben ik de dag gewoon begonnen met het gezin. Zijn we net naar het strand gegaan. En daar zijn we een half uur geleden van teruggekomen. En om 5 uur moet ik weer mijn dienst aanvangen in Goes. Ambulancepersoneel dat een week gratis wil verblijven, moet 4 diensten draaien. Op die manier wordt het tekort op Zeeuwse posten opgelost. Onze eigen mensen hebben ook gewoon nood aan vakantie en moeten die kunnen nemen. Het is gewoon erg druk in Zeeland in de zomer. Terwijl andere provincies een beetje leeglopen, loopt het hier net vol. Het kan niet zo zijn dat we diensten laten uitvallen, omdat we dan onze eigen mensen op vakantie laten gaan. Dus op die manier proberen we eigenlijk de twee met elkaar in evenwicht te brengen. Er zijn ieder jaar verschillende initiatieven om zorgpersoneel in de zomer naar onze provincie te halen. In de zomermaanden verdrievoudigt namelijk het inwoneraantal van Zeeland. Die extra handjes, die zijn dus nodig. Ik vind het wel fijn dat ik op deze manier daar aan kan bijdragen. Het voelt een beetje zakkenvullerig en dat is het natuurlijk ook wel. Want je krijgt ook nog de diensten betaald die je werkt. Dus het is voor ons wel echt super lucratief. Dat betekent wel dat de mensen van hier gewoon op vakantie kunnen. En dat maakt het voor mij wel dat ik het ook wel met een goed gevoel kan doen. Ja. Zou je het andere mensen aanraden? Ja, 100%. Ja, absoluut. En volgens mij gaan ook steeds meer mensen, dus dat is ook goed. Ja, en wij komen ook straks allemaal met een positief verhaal thuis. En ik hoop dat volgend jaar er nog meer mensen aanmelden. Ja, zeker weten. Ja. De panoramaheuvel in de voormalige Hedwiegepolder is te laag. Het was de bedoeling dat de heuvel 30 meter hoog zou worden, maar is maar 10 meter te laag dus. Vanaf de heuvel en een toren kunnen bezoekers straks over het hele nieuwe natuurgebied kijken. De provincie onderzoekt hoe het kan dat de heuvel te laag is en kijkt nog naar een oplossing. Volgende week begint het nieuwe schooljaar en dan zal dit lokaal vol zitten met leerlingen. Maar om voor elke volle klas een geschikte docent te krijgen, dat is nog best wel een uitdaging.
We hebben een aantal hardnekkige vacatures en die zijn er. Hè. Bijvoorbeeld Nederlands, Engels, wiskunde. Ja, het valt niet mee om daar mensen voor te vinden. En met name voor de eindexamenklassen wil je wel zorgen dat die in ieder geval lessen hebben. Namen docenten voorheen aan het einde van het schooljaar ontslag, gebeurt dat nu het hele jaar door. Doordat er weer landelijk nog zoveel vacatures openstaan, 3500 heb ik begrepen, betekent dat we ook nu nog collega's hebben die een ontslagbrief indienen omdat ze een andere baan hebben gevonden. En dat is iets wat we nooit eerder hebben meegemaakt. De algemeen directeur wil meer samenwerking met andere scholen om lessenuitval te voorkomen. Het plan om een oud-Romeins vrachtschip na te bouwen in Kolijnsplaat krijgt definitief geen geld van de provincie. Dat hebben gedeputeerde staten besloten nadat er bezwaar was gemaakt tegen een eerdere afwijzing. Stichting Caudicaria wil van dit schaalmodel een levensecht Romeins schip bouwen. De initiatiefnemers willen met de herbouw van het schip aandacht vragen voor de Romeinse geschiedenis van Kolijnsplaat en de band tussen het toenmalige Zeeland en Engeland. De provincie zegt dat het niet aansluit bij de provinciale doelstellingen. En het is voor veel jonge voetballers een droom. Carrière maken als profvoetballer. En gisteren en vandaag konden 22 jonge voetballers al een beetje proeven van zo'n toekomst. In Capelle konden ze namelijk trainen als een profvoetballer. De training is in handen van de jeugdvoetbalopleiding. En die weet wel wat er nodig is om door te breken als prof. Ik denk vooral de drive en het echt willen voetballen. En er eigenlijk ook gewoon heel veel voor over hebben. Talent is misschien ook wel handig? Ja, dat zeker. Maar sommige talenten die hebben er eigenlijk geen zin in. Dus daar kom je ook niet heel veel verder mee. Dan kan je misschien beter iets minder talent hebben, maar wel die absolute drijf. Dan zie je toch dat voetballers het halen. Waar gaan we jou terugzien over, eens even kijken, je bent 9, over een jaar of 10? Ik hoop bij Ajax. Of bij Manchester City, of bij Real Madrid. Ja, in de gaten houden dus die jongen. Straks in IJsendijken maken buurtbewoners zich zorgen over een verwaarloosd huis in het dorp. Maar eerst leren autorijden in een auto zonder voetpedalen. Want als je je benen niet meer kunt gebruiken, lijkt dat meteen ook het einde van je carrière als automobilist. Tenzij je een aangepaste auto hebt. Maar om in zo'n auto zonder voetpedalen te mogen rijden, moet je eerst een rijtest doen. En dat komt tot voor kort alleen buiten Zeeland. Tot nu. Nu. Super. Nou, dankjewel. Jaap Thijssen zit na jaren weer in een lesauto. Hij leert autorijden met handgas en een handrem. Als je heel rustig de remdruk loslaat met je rechterhand en de linkerhand stuur vasthoudt, dan rollen we rustig naar achter. Hij doet dat in de enige aangepaste lesauto die Zeeland rijk is. Ik zit met beenproblemen. En die beenproblemen zijn in de loop van jaren erger geworden. Dat betekent dus dat ik minder kracht krijg in mijn benen, voeten. En daardoor ook minder goed gas kan geven en kan remmen. En koppelen gaat sowieso niet meer. Maar daarom rijd ik ook al een automaat. Rijschool Dek uit Goes besloot onlangs een aangepaste lesauto te laten maken voor mensen zoals Jaap. Je zag dat kandidaten echt richting Breda moesten om überhaupt rijlessen te kunnen volgen. Nou, je kunt je voorstellen dat het sowieso voor kandidaten al lastig is om zover te moeten reizen. En zeker voor mensen met een lichamelijke beperking. Voor hij mag wegrijden krijgt Jaap een korte instructie. Nou, beide handen functioneren nog goed. Oké. Dus u kunt uw voeten gewoon rustig zo neerzetten. Nou, dan hebben we als voorziening voor u momenteel aangebracht het gas. Ja. Dat is deze hendel. Het beste is altijd uw duim hier te hebben. Dan kunt u met uw hand... Ik dacht zelf niet dat het ingewikkeld was. Maar als ik dus de uitleg zo hoor, dan denk ik dat er toch iets meer bij komt kijken als dat ik dus in eerste instantie dacht. Kijk, van mezelf ben ik positief ingesteld. Maar dat betekent niet dat ik alles kan. En ook voor de rijinstructeur is het wennen, zo'n aangepaste lesauto. Nou, het was voor mij ook wel even een aanpassing, want ik moet natuurlijk de technieken zelf kunnen beheersen. En ja, wij zijn altijd gewend geweest super netjes te rijden met twee handen en dergelijke. En ik heb mezelf echt ertoe moeten dwingen de eenhandstuurtechniek goed te leren. Ik heb moeten leren het handbediening, gas geven, remmen, die combinatie allemaal te leren. Want op het moment dat je het zelf niet beheerst, kun je het ook niet uitleggen. Dus, En hoe was het? Was het moeilijk om te leren? Aanzienlijk moeilijker dan in eerste instantie gedacht, ja. Hoe is het voor u? Nou, dus even wennen, maar ik heb het gevoel dat het toch wel eventjes al een klein beetje, zeg maar, de reacties
snel inzetten. Maar Als alles goed gaat is Jaap met nog een paar rijlessen klaargestoomd voor de omschakeling. Pas als hij zijn rijtest met succes heeft afgelegd, kan hij met zijn eigen aangepaste auto op pad. Een woning aan de Slijpstraat in IJsendijken is zo verwaarloosd dat er overal ratten rondlopen. De huurder van het pand is onlangs opgenomen in een GGZ-instelling. En sinds haar vertrek lijken de knaagdieren het huis te hebben overgenomen. Buurtbewoners zien ze overal lopen en hebben er last van. De buren maakten deze video van een van de ratten in het huis. Maar zo zijn er dus nog veel meer. Ja, en ze lopen hier rond. Hè. We hebben daar verschrikkelijk veel last van. En ook van stank. Ja, ik woon er tegenover, ik moet mijn ramen dicht houden, want voor de stank en ja, ik ben bang dat de ratten naar binnen komen. Ik zie ze zelfs gewoon op de stoep lopen, als ik in mijn atelier aan het werk ben. De eigenaar van het pand vindt de situatie ontzettend vervelend, maar kan op dit moment niets doen, zoals het inschakelen van ongediertebestrijding, zonder nadrukkelijke toestemming van de huurder. En ze weet niet waar die op dit moment is. Daarom helpt gemeente Sluis de eigenaar en huurder met elkaar in contact te komen, zodat de situatie op korte termijn aangepakt kan worden. Mocht dat niet snel genoeg lukken, komt de gemeente zelf in actie. Nou, dat betekent eigenlijk gewoon dat we wel mogen binnenstappen. En dan moeten we misschien wel een rechtsbank vragen om daar een uitspraak op te doen. Maar dat zijn we allemaal in die zin aan het voorbereiden. Als het nodig is, doen we dat. Het kan niet zo doorgaan. Nee, ik vind het vies. De dag startte heilig, maar verder was het een mooie zomerse dag met veel zon en stapelwolken bij maximaal 25 graden. Morgen is met name later op de dag ook kans op enkele regenbuien met ook kans op onweer bij wederom 25 graden. Ja, en als je morgen net als vandaag een heilige start wil, dan moet je naar Haamstede. Want als je even uitgekeken bent op het strand, kan je daar naartoe, want daar ligt namelijk 25 hectare bloeiende heide op je te wachten. Die staat er dit jaar wel zo bijzonder bij. We hebben net op tijd regen gehad, waardoor ze nu gewoon... Ja, paarser wordt het niet. Het is hier nu zo mooi. Elk jaar gooi ik het weer op de socials. Zo van, goh jongens, kijk eens hoe mooi. En elk jaar heb ik weer van, hebben we dan heide in Zeeland? Ja, we hebben heide in Zeeland. Ja, dan weet je dat ook weer. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.